De T-Rex is waar je hem hebben wilt, Vinnie. Geweldig! Nog 1 klus voordat ik betaald word en dan ben ik van mijn particuliere koper af. De griezel. Ga je hem ontmoeten? Jij liever dan ik. Hij klinkt gevaarlijk. Ja, niet iedereen is zoals jij en ik, JC. Sommige lui hebben geen klasse. Heb je hulp nodig met die laatste klus? Ik weet niet. Het enige wat hij nog nodig heeft is een brandweerboot. Nou, ik heb wel mensen die hem kunnen besturen, maar... Wat is het probleem? Nou ja, de sleutels ervan liggen in de kluis van de brandweercommandant. Als iemand die sleutels wil hebben, moet hij undercover gaan. Denk jij dat zou kunnen? Ja. Ja. Ik bedoel, ik heb zoiets natuurlijk nog nooit gedaan, maar ik denk wel dat ik het zou kunnen. Dan is deze klus voor jou. Bedankt, JC. Ik zal dit niet vergeten. Hela! Waar komt die vandaan? Hey, Chase! Ik heb geweldig nieuws! Oh, hoi Frank, wat is er? Ik ben gepromoveerd! Wacht, door wie? Sheriff Huckleberry! Hij heeft me gepromoveerd tot hoofd van de afdeling boomgerelateerde misdaad. Ah. Zeg, worden er nou veel bomen gestolen? Niet sinds ik hier de touwtjes in handen heb. Dus, wat ben je aan het doen? Oh, net als anders. Gewoon politiewerk. Ik ga undercover als brandweerman voor Vinnie. Maar je was toch al undercover? Ben je dan undercover? Wauw. Ik moet een brandweerboot stelen voor Vinnie. Oh? En als ik die boot naar Vinnie heb gebracht, gaat hij Rex Fury ontmoeten. En dan volg ik hem. Oké, Chase. Zolang je maar geen bomen steelt. Nee hoor. Tot later. Ai ai, over en uit. Uit de weg! Wil jij bij de brandweer? Loop maar door. Oké, aspirant, wat is je naam? Piet! Pietersen, meneer. Goed, Piet Pietersen. Bij de brandweer draait alles om team spirit. Team spirit! Of niet soms, McGurky? Wat? Niet voorzeggen. Dat betekent dat je precies weet wat je collega's denken. Welke taart is mijn lievelingstaart, Piet Pietersen? Chocola? Zelfs de aspirant weet het! Ah. Goed dan, Piet Pietersen. Het is tijd om te beginnen met je training. Waar ben je mee bezig, man? Ik heb je nog helemaal geen instructies gegeven. Sorry, ik werd een beetje te enthousiast. Brandblussers zijn geen speelgoed. Er wordt niet mee gespeeld. Loop met me mee. Whee! Dit is brandweerman Lopez Delgado. Hola! Hij zal je basistraining geven. Ik ga een memo schrijven over hoe belangrijk het is om de juiste verjaardagstaart te kopen. Oké, Piet was de naam? Wat enig! Laten we eerst maar eens een brandweeruniform voor je gaan zoeken, hè? Er ligt een gloednieuw uniform in de middelste garage. Als je tenminste de deur open krijgt.
Kan ik niet gewoon aan deze hendel trekken? Nee, dat zou natuurlijk te makkelijk zijn. Volgens mij heeft iemand vergeten die garagedeur. Die garagedeur zou er een stuk beter uitzien met een likje verf. Iemand zou echt eens die garagedeur moeten schilderen. Wat zie jij er mooi uit. Haha. Oké, laten we met iets makkelijks beginnen. Oh nee, kijk nou, een ware vlammenzee. Was er maar iemand die branden kan blussen met een brand. Geweldig, knap gedaan. Ik weet zeker dat je het goed zult doen bij de brandweer. Goed werk. Wacht eens, die deur zit dicht en er zit een onschuldige kraan achter gevangen. En kijk eens, een brandbijl. Denk je dat je op een of andere manier met deze bijl door die deur zou kunnen komen? Maak je geen zorgen, het mag hoor. Precies, breek gewoon die deur open. Hier is Pietje. Wat ben jij groot en sterk. Goed zo. Grote grutjes. Kijk nou. Oh, een van je aanstaande collega's heeft per ongeluk de druk op zijn brandslang te hoog gezet. Oh, wie zou hem kunnen helpen? Misschien iemand met een soort kraan? Ja. Begrijp je wat ik wil zeggen? Een soort kraan om de druk te verlagen. Wow, jij hebt het lang volgehouden. Dat is vast een nieuw record. Bueno. Dat heb je knap gedaan. Zullen we verder gaan naar het volgende onderdeel? Wat zou daar voor spannends te beleven zijn? Open de poort! Oh nee! Kijk! Je collega's zitten gevangen op dat dak. Ben ik geen geweldige acteur? Geef de brandweermannen instructies naar welke kant ze de trampoline moeten dragen. Zodat je je vrienden kunt opvangen als ze naar beneden springen. Naar rechts. Zet je schrap. Oeh, dat was op het randje. Een beetje naar links. Zet je schrap. Yay! Goed gevangen! Ga naar links! Wacht daar! Woehoe! Hebbes! Naar links! Stop! Handschaffelaar! Knap
Knap gedaan. Een beetje naar rechts. Goed werk. Hey! En dat was de laatste. Goed gedaan hoor. Nu ze veilig beneden zijn, kunnen we die brand gaan blussen. Maar de vlammen zijn te ver weg en te groot voor je brandblusser. Maar niet voor deze jongens. Indrukwekkend, hè? Zeg maar hallo tegen mijn grote vrienden. Kies er maar één. Goed zo. Zo'n waterkanon kan veel verder spuiten dan je eigen brandblusser. Je bent op de helft. Wat ben jij een knappe brandweerman. Goed werk. Dat was helemaal niet zo moeilijk, of wel? Snel, er is een vreselijk noodgeval. Wat is er? Oh, je bent weer aan het acteren, of niet dan? Onze mascotte, generaal Pom Pom Pardoezepoes, de derde, zit vast op het dak. Moet ik een kat gaan redden? Jazeker. Dan beleef je pas echt hoe het eraan toe gaat bij de brandweer van Lego City. Het redden van katten is ons hoogste doel. Omdat ze meestal op daken zitten. Maar eerst moet je een manier zien te vinden om omhoog te klimmen. Ga maar. Je moet nog een ladder bouwen. Ik hoop dat mijn training er bijna op zit, want ik moet ook nog die brandweerboot stelen. En zodra Vinnie de boot heeft, kan ik hem volgen naar zijn ontmoeting met Rex. Schiet op. Snel. Het is bijna tijd voor generaal Pompoms dutje. Zit er daarom een stinkende vis in de zak van mijn uniform? Ja, en ook voor als je honger krijgt. Generaal Pompom is de opvolger van onze vorige mascotte, commandant Klauw. En geloof mij maar, commandant Klauw deed zijn naam eer aan. Hij was ook een goede onderhandelaar. Je hebt hem gered! Oké, we zijn wel klaar hier. Ik zie je binnen voor het verjaardagsfeestje van de commandant. Er is van alles te eten. Ah, ze hebben het hier wel mooi versierd. Als we dit ook deden voor de verjaardag van commissaris Dunby, zou die misschien niet zo'n bronpot zijn. Ah, die Chase!
Hoe gaat het met je nieuwe baan? Goed, maar ik moet de brandweercommandant uit zijn kantoor zien te krijgen, zodat ik de deur naar het boothuis kan openen. Maar je zult me heus niet teleurstellen, Knul. De vorige gozer die me teleurstelde heb ik koud gemaakt. Snap je? Bedoel je? Ja, ik heb hem gedegradeerd tot ijsverkoper. Maak je geen zorgen over dat gedoe met die brandweercommandant. Je komt er vast wel uit. Iedereen heeft een zwakke plek. De commandant zit te mokken in zijn... Ga weg! Ik heb het druk. Ik huil niet hoor. Wat doe je hier? Ga weg uit mijn kantoor! En blijf weg! Misschien kan ik beter tot morgen wachten voor ik om opslag vraag. Oh, het lukt niet. Ik verlies telkens. Die hoofden blijven maar ronddraaien en ik kan zo niet mikken met mijn brandblusser. Ik heb precies hetzelfde probleem. Wat wel zorgwekkend is, aangezien we brandweermannen zijn. Commandant Brand is zo ongezellig vandaag. Ja, alleen maar omdat we de verkeerde taart gekocht hebben. En de kaarsjes al voor hem uitgeblazen hebben. En zijn cadeautjes opengemaakt hebben. En hem hebben gefeliciteerd met zijn 50ste verjaardag, terwijl hij pas 40 is. En hem een moederdagskaart in plaats van een verjaardagskaart hebben gegeven. Waar alleen maar zijn naam verkeerd op stond. Wat geeft dat nou? Hij kan ook niks hebben. Je moet op hun mond mikken. Maar alleen als ze jouw kant op kijken. Hé, het is je gelukt. Oh, goed gedaan, man. Uitmuntend. Wat gebeurt er allemaal? Ik hoop niet dat jullie lol maken op mijn verjaardag. Als ik iemand zie lachen, dan zwaait er wat. Wie had ooit gedacht dat er zoveel papierwerk zou komen kijken bij deze baan? Ik niet. Er zijn wel 100 verschillende formulieren voor het redden van katten. Wat je zegt. Trouwens, heb je een 37B voor me? Dat is het formulier voor een kortharige lapjeskat in een boom. Sorry, die zijn op. Maar ik heb er wel een voor een chagrijnige, langharige, groenogige Siamees op een stoplicht voor je. Nee, dank je. Ben jij... Tijd om die boot te zoeken en ermee weg te varen.
Hey, Chase! Hier zo! Hoe zijn jullie hier binnengekomen? Gezwommen? Hij heeft gezwommen. Ik heb de achterdeur genomen, want ik ben geen pannenkoek. Oh man, ik heb een hele brandweertraining gevolgd om binnen te komen. Dat is maar goed ook, want wij zitten vast aan deze kant van het hek. Ja, en we kunnen die poort om de boot hier weg te krijgen niet openmaken. Laat maar aan mij over. Alsof we een keuze hebben. Ah, ik mag hem wel. De baas zei dat jij het waterkanon moet besturen. Waar denk jij dat dit bootje voor is? Weet niet. Beweeg hem eens.